Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland Youth met de heavy klanken van Incursion Dementa, Gerard & Company, Grutte Geert en Volkert Hans had een talent uit Amerika opdoken, Ryan Broersma. Ja, wat een begin. Incursion Dementa. Heavy klanken van het beeldje te jaren in Noormi Live. Straks praten we Piefel mee, de heren. Zullen ze nog meer noemers live doen. Eerst een overhaal. Want helaas, Ernst Langhout, hij is net meer. Hij is 68 jaar geworden. Na een slimme ziekte moest hij beliezen. Dus
fantastische muzikant, folkmuzikant om correct te wezen. Hij ziet onder oren in bands als Haggis, The Visitor. Hij speelde mij The Hones en Big Tree. En ik ging met Tiet Verlien nog te gast in dit programma. Wat hij ook vertelde over het laatste drama wat hij nog mee maakte met zijn boerenpleerster in Gouw. Maar dat ging namelijk helemaal in vlammen op. Hij had de protte meemaken, maar hij kon deze street net winnen. En het Slangenhout waard 68 jaar. En ik heb hem nog net zo lang verlien hier in de studio. En het Slangenhout dus nog een keer live in Noorderwien. Hoe viel met hem dat reis gehad, voordat het hemeljacht jocht. Ja, hoe lang met hem dood, hoe de zeeën vleien had, jet de sliepen kunnen wij. En hoe lang fine kogels nog haar paard in de lucht, om te deeltjen bij nacht en bij dag. Het antwoord, mijn vriend, dat roze in de wijn. Het antwoord, bloedroze in de wijn. Hoe vaak stond het hem omheen in de lucht, voordat het hemeljacht zocht. Ja, hoe volle eren met die menska, jet er wit wat erop omrjocht. En hoe volle eren kost het nog? Jet er wit wat er stiet om een nacht. Het antwoord, mijn vriend, dat roze in de wijn. Het antwoord, bloedroze in de wijn. Geen berg wil bestaan, voordat het verkrabbelt tasson. En hoe volle hier geen mens kan bestaan, als feesten waar breekt habon. Hoe kan hier de rook van het oors ondergaan en het roken de lucht van een bron? Het antwoord, mijn vriend, dat roze in de wijn. Het antwoord, bloedroze in de wijn. Het antwoord, mijn vriend, dat roze in de wijn. Het antwoord, bloedroze in de wijn. En Slangenhout van een Tietje Vlien hier live in de studio te bewonderen. Hij is dus net meer. Hij mocht maar 68 jaar worden. Het is een fantastische muzikant, maar een geweldige kerel overigens. We zullen hem absoluut missen. En vanaf dit plak wil ik alle familie, vrienden, kennissen en elke een die hem koer natuurlijk een heel soort sterkte wensen bij dit zwieren verlies. Hier wij terug. Mijn muziek van Gerard & Company. Like crippled ships that made it through a storm and finally reached a quiet shore. The homeless found a home on Susan's floor.
so cold and tired, stretch out before her fire, rolling smokes and drinking up her wine. And I remember candlelight and singing till we could not sing no more, then falling warm asleep on Susan's floor. When I'd up my song is sweeter, I think I'd like to greet her and thank her for the favors that she gave. A stranger I came, my head bowed in the rain to her door. I sat and sang my songs on Susan's floor. In the morning I'd go on, buying kingdoms with her songs, knowing I'd be back in just a while, warning in the sunlight of her smile. Well, lots of time and song have passed. I catch myself just looking back, reliving all the wonders of those nights. That's where I'll be today, if I had only stayed one night more and sang another song on Susan's floor. Like crippled ships that made it through a storm and finally reached a quiet shore, the homeless found a home on Susan's floor. Welkom in de wereld van Gordon Lightfoot en Jesse Winchester. Ja, mooie muziek van Gerard Nijborg en zijn muzikale maat. Stel eerst even de groep voor, Gerard. Nou, as usual on guitar en accordion, Luwe Koster. Yay! En op viola en mandoline, alcoholkaspel. Ja. En dus nou, bassist, basgitaar en bas. En hij gaat straks jongen hier. En Ren van Dieren. En dan, dat is Sjoerd Hart. Oké, bevalt het wat? Ja, ik ben er nog niet bij en ik vind het geweldig dat Gerard dus met dat Jesse en Gordon project kwam. Mooie uitdaging. En deze heren spelen al even een tijdje mijlkoor. Kerst er wat tussen komen of nou? Jawel, dat lukt wel. Ik ga in het verleden ook nog wat bandjes spelen, dus ik heb wel een beetje ervaring. Ja. Hoeveel van dit soort prachtige contrabassen had? Eentje, Ja, dat zie je net nog, hè? dual soort. Spelen ze al lang? Ja, eigenlijk al van half 84. Dus. Mooi man. Nou, mooi dat je erbij bent. Gerard, wat is het verhaal? Het verhaal, ja. Ik moest weer wat nijs doen. En Die drang, hè? dat drang, ja, dat ben heel. En dan moest kiezen. En op een gegeven moment, toen, ja, op een of andere manier, zei ik LP's. En ik keep je nog LP's van Jesse Winchester. En toen dacht ik van, ja, daar mag we eens een keer wat mee doen. We zongen wel een paar nummers van hem. Ik zei van, ja, daar mag we wat mee doen. En toen, ja, dan had er nog een andere gruisje bij. Want Jesse Winchester weer natuurlijk Amerikaanse Canadees. En het zei van, nou, Gordon Lightfoot is vliegen hier overleden. En mooie lieden. En ik was daar al heel vroeg fan van Gordon Lightfoot. En het was in de 60 jaren, wie dat al, begin 70 jaren. En in 72 heb ik Jesse Winchester ontdekt. Okay. Met zijn LP Third Down, 110 to Go. En toen, ja, en ik had ze nou, ja, ik denk alle jaar een beetje LP's. En ik heb Jesse Winchester ook een keer ontmoeten. En dat is wel het heel soort indruk op me maken in Utrecht. Ja. Beide verhalen zijn te combineren, dus, muzikaal?
Ja, ik denk het wel. Zoals wij doen het natuurlijk op onze eigen manier. Wij kopiëren net, wij doen net loopjes die bassisten en wij dan violen bij en accordeon. En ja, we doen trouwens het programma is voor de pauze is Jesse Winchester. En dan na de pauze Gordon Lightfoot. Ja, je brengt wat in twaalf nou. We brengen het in twaalf. En ja... het Oude en het Nieuwe Testament. Nou ja, dat zou ze kennen, ja. Ja. Nou, ik ben al 2 Oude Testamenten volgens mij. Maar in elk geval, nee, we kennen wat terug, Gordon, maar dan, ja, het is mooier om het verhaal, want we vertelden er een paar dingetjes bij over die man. En dat is, ik denk dat dat wel een goede constructie is. We gaan heel want we gaan straks op tour. Dus, Ja, je mag wat een soort van try-out hoort, hoor. Ja, try-out bij Bob de Boer in Kwajm. Dat gong hartstikke leuk. Hè? Dus, ja, we hebben nou een stuk of 6 optredens hiermee. Ik hoop nog volle meer. Ja. Wie het moeilijk kiezen? Nou, en ik vreemd maar, is het dan Gerard Nijbocht die dan de keuze maakt? Of gooi je dat ook nog in de groep bij de heren? Nou, Gerard Nijbocht maakt het wel de keuze. Ja. Ja, dat is gewoon zo. En de man die accepteerde dat. Ja. En soms dan... Goed wat whisky in je eten? Nee. En zo werkt het net. En we repeteren morgen. Als een soort bij mij werk. Zie je horen. Oh, nou, dan smaakt het ook wel, hè? Ja. Nou jongens, maar een borreltje. Ja. Nee, maar we maken wel de arrangementen natuurlijk, Malcolm. En ja, soms er binnen nummers bij, dan zitten we nou, let die maar zitten. En die hebben we ook wel bezocht. En net de volle bekende nummers. Dat willen mensen wel graag jaren. Ja. En zo even Gordon Lightfoot, If You Could Read My Mind. Is dat ook de grote hit? Ja, en Sundown, die doen we dan wel. Ja. Hè? Maar die moeten we nou net wel, nou wat onbekend repertoire van. Dus, en Jesse Winchester, ja. Ik denk dat heel veel mensen zeggen, hoe de fuck is Jesse Winchester? Dus die kennen die net. En als dan liedjes jaren, ja, dan zeg je, oh ja, dat komt me wel bekend voor, weet je wel? Ja. Dus het is ook een beetje... uw taak misschien om dat even weer tot leven te brengen. Ik vind het zelf erg leuk om te doen. Ja. Lekker spelen dus. Meestal... Ja, daar gaat het ook aan om. Dus het komt helemaal goed. Vind je er een plan? Hebben we een plan, man? Dit eerst wel even? Eerst dit maar even, ja. En dan... wat was? Ja. Gord en Jesse, zou hier de vaststelling als het ware? Ja. Je kunt de vaststelling nemen, toch? Ja, een beetje. Ja. Het is wel relaxed. We hebben die Emily-vaststelling gewoon. Dat is echt een muziekvoorstelling. Ja. En dit is gewoon een beetje relaxed. Maar vertel wat verhaaltjes. En lekker spelen. Ja, mooi speel. Ja, we hebben heel soort nummers op de steen. Dus dat moet goed komen. En een feest der herkenning bij sommige nummers. Op mensen weten wel op Wijtjem spelen. Is het ergens bekend? Zit het ergens gepubliceerd? Ja, dat zit op het geheime... Iets website. Op iets website. Neem het even. www.gerardandcompany.nl. That's it. En Facebook komt er regelmatig voorbij. Dus ja. Dus kom goed. Prachtig mooie muziek. Goed, we gaan ze nou in de studio. En daar ben ik heel blij mee. Elke keer weer trouwens, want ze verrassen mij elke keer weer mee. Misschien wel andere noemers, maar toch op hun eigen manier dat ze het prachtig deel zetten. En daar is dit programma eigenlijk voor. Noorderwind live dus. Maar no live in de studio, Gerard en Company. Is burning low upon my tabletop. The snow is softly falling. The air is still in the silence of my room. I hear your voice softly calling. If I could only have you near to breathe a sigh or two, I would be happy just to hold the hands I love on this winter night. The smoke is rising in the shadows overhead. My glass is almost empty. I read again between the lines.
lines upon each page, the words of love you send me. If I could know it in my heart that you are only true, I would be happy just to hold the hands I love upon this winter night. The fire is dying out, my lamp is growing dim. The shades of night are lifting. The morning light steals across my window pane, where webs of snow are drifting. If I could only have you near to breathe a sigh or two, I would be happy just to hold the hands I love upon this winter's night with you. To be once again with you. Gordon Lightfoot, ja, en Jesse Winchester. Al jaren komt het bij elkaar bij Gerard & Company dus. Eerst volgende optreden, want ze nog meerdere in de provincie. Maar de eerste is in Vinwoorden. Prachtige locatie overigens, de skierstins dus bij deze. Hoe locaties prutsen trouwens. We hadden er een bij in Friesland, in Hazem correct te wezen. Theater Miloek. Er worden films toond, maar er wordt ook meer in. Onder andere muziek. En van die muziek ga ik uitnodigen. Ja, eigenlijk haast een verste gasten staan zo. Hij is een fantastische muzikant. Geweldige keel. Postelt dit mooi op de bank met de hond erbij trouwens. Dus Rob Takema, mooi is er een best. Hoe is het? Ja, goed. Ja? Ja. Druk met de muziek altijd? Jazeker. Ja. Ja. Veel projecten bij de kop? Wat zeg je? Veel projecten bij de kop? Ja, en nu dus een hele speciale in Harlingen. Ja. En dat is in dat theater Miloek. Dat gaat onder de noemer Taak ontvangt. Want ze noemen mij altijd Taak. Of Terk, tegenwoordig, weet je wel. En dus ik heb dan samen met Wietse van der Meer en Johannes Blanksma... zijn wij de basisband en wij ontvangen elke keer een speciale gast. Oké. En dat doen we elke laatste zondagmiddag van de maand in Miloek. Ja, leuk initiatief. Ja, zeker. Dat is te gek. En, het is een prachtig nieuw theater. En ik heb dat hele idee heb ik voorgelegd aan de nieuwe eigenaren daar. En die waren meteen enthousiast. Dus ja, hartstikke leuk. Ik heb wat foto's gezien. Het ziet er heel mooi uit. Mooie zaal ook, hè? Het is prachtig, ja. Je zit heerlijk en een mooi podium. En super geluid. Ja, dus het kan niet beter. Nee, nou ja, en voor Harlingen hartstikke mooi. Ja. Er was niet heel veel meer. Klopt. En dus zo'n initiatief is het alleen maar toe te juichen natuurlijk. Ja, Dus, ja. En nou ja, ik zit nou zo'n beetje 45 jaar in de muziek. Dus ik heb in die periode met heel veel muzikanten gespeeld en ontmoet en zo. Dus het leek me mooi om dan uit dat hele arsenaal een beetje te putten. Dus we beginnen met Ruud Breuls, trompetist Ruud Breuls. Nou, hij is een van de beste van Europa, mag ik wel zeggen. En hij had meteen zin om te komen spelen. Dus, ken je hem persoonlijk? Ja, ik heb 30 jaar geleden met hem in een band gezeten. Dus, en Johannes zelfs nog daarvoor. Ik deed op een gegeven moment... je had van die talkshows op Veronica van Gert Berg.
en daar zat een live band bij. En ik was dan de bandleider en arrangeur en hij zat gewoon in die band. Ja. Dus uit die tijd ken ik hem. En dan heel soms spreek je elkaar nog eens. Hij heeft ook bijvoorbeeld op het festival in Harlingen, jazzfestival heet het. Jazzfestival, hè? Ja. Dus, nou ja, en nu lekker gezellig met ons. Dus hartstikke leuk. Ja, hoe ga je te werk eigenlijk? Want samen spelen, dat klinkt leuk. Ja. En je kunt qua improviseren een heel eind komen. Ja. Maar ik heb het idee dat je er wel iets verder gaat, of niet? We moeten wel wat voorbereiden natuurlijk. En we hebben al in maart hebben we in Franeker hebben we al een keer gespeeld met z'n vieren. En dat beviel zo goed dat het eigenlijk borduren we daar een beetje op voort. Ja. Dus, en de stijlmuziek is soul, jazz en Braziliaanse muziek. Want hij houdt heel erg van Braziliaanse muziek en wij toevallig ook. Dus dat komt heel mooi uit. Dus dat wordt een heel smaakvol zondagmiddag. Ja, en per definitie weer een hele andere middag. Bijvoorbeeld met Elske de Wal. Die staat ook, zag ik in de agenda en gepland. Ja, dat wordt weer muzikaal een hele andere middag. Dat wordt weer heel anders, ja. Dus bij ons gaat het erom, we gaan gewoon mooie muziek maken. En dat kan dus, alle stijlen kan dat zijn. En dus deze keer wordt het iets meer richting soul en jazz. En met Elske de Wal zal het iets meer singer-songwriter worden, denk ik. En ga je met haar bijvoorbeeld dan ook voorbereiden en oefenen? Of? Jazeker, ja. Niet te veel, want het moet ook een beetje spontaan zijn. Maar, kan ik me voorstellen, inderdaad. Ja. Maar je moet wel een beetje structuur hebben. Er moet een beetje structuur in. Maar Wietse, de bassist, die heeft jarenlang bij Elske in de band gespeeld. Dus die kennen elkaar goed. Dus dat schept al meteen een band. En wij hebben gewoon vertrouwen dat het goed komt. Ja, wie staan er al meer vast, zeg maar? We hebben onder andere ook Koosje. Dat is een zangeres uit Den Haag. Die heeft ook op het festival gespeeld. En de naam zegt niet zoveel misschien, maar zij is echt internationaal ook bekend. En zij heeft bijvoorbeeld als fans Gregory Porter, om maar wat te noemen. Dus dat is ook niet de minste. Nee, die kun je wel hebben, ja. Dus wij zijn heel blij dat we allemaal hele mooie dingen kunnen doen. En verschillende dingen. We hebben bijvoorbeeld ook een soort ode aan Leland Sklar. Zegt die naam je iets? Nee. Dat is die bassist, Amerikaanse bassist met die hele lange baard. Die jarenlang bij Phil Collins gespeeld heeft. Maar die heeft duizenden platen volgespeeld. En het leek ons dan leuk om daar een beetje uit te putten, zeg maar. Ja. En de bassist die wij hebben, dat is Jimmer Vos. En die heeft toevallig net zo'n lange baard. Dus toen kwamen wij op het idee om zo'n soort ode te gaan doen. Ja. Dus, heerlijk. Ook weer wat anders, ja. Dat noem je een muziekhemel, dit volgens mij, of niet? Ja, dat is toch gewoon lekker spelen en met de goede professionele muzikanten eromheen. Ja. En dan heel veel vrijheid dus. En genieten. Ja. Gewoon lekker spelen, ja. Theater Milhoek. Even de data, weet je eens uit je hoofd? Het is elke laatste zondagmiddag van de maand. Dus de eerste is 29 september. En we beginnen om 3:00. En kaarten zijn te verkrijgen via de site van Milhoek. miluk.nl. Net stenen, maar erin, zeggen wij dan. Mooi initiatief, überhaupt dat er weer een theater in Friesland is. En zeker ook in Haas. Dit is een heel mooi muzikaal initiatief. Met fantastische muzikanten. Maar goed, daar hoef ik net al te lang over te praten. Dat weten we gewoon. En je bent meer als welkom lekker onderuit. Want ik ga de stoel zien. Dus je gaat er prachtig uit. Dus de 16 net kapot op het Sjerkenbank. Dus wat dat betreft... je zit in een heerlijke stoelen. Steen al je wel op de site dus van Theater Milhoek. Succes. Dankjewel. Hartstikke mooi. Goed, en wij gaan terug. Mijn muziek hier in de studio. Van een man, misschien past je ook nog wel eens in het theater. Grutte Geert. Mooi Marianne, ai ai ai, mooi Marianne. Ik zag je liggen op het warme zoele strand van Ameland. Mooi Marianne, ai ai ai, mooi Marianne. Ik heb nog nooit zo naar een vrouw verlangd. Deinende golven, goudgele strand. Wind door je haren, die lijkt bruin gebrand. Ik keek naar jou en jij keek naar mij. En ik dacht, jij bent het einde. Jij. Mooi Marianne, ai ai ai, mooi Marianne. Ik zag je liggen op het warme zoele strand van Ameland. Mooi Marianne, ai ai ai, mooi Marianne. Ik heb nog nooit zo naar een vrouw verlangd. Mooi Marianne, ai ai ai, mooi Marianne. Ik zag je liggen op het warme zoele strand van Ameland. Mooi Marianne, ai ai ai, mooi Marianne. Ik heb nog nooit zo naar een vrouw verlangd.
wat te doen. Omringd door mannen met elan, lag ze volgens plan in de zon te bakken. Ze kniptoogde steeds van links naar rechts. Ze zat het al voor seks, liet ieder in die baan. Maar ieder die er vroeg, die kreeg geen liefdesblik terug, zodat het hele stel zong in koor. Ja, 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 Lydia, jij bent voor mij de ideale vrouw. Ik zou jou willen kussen, jouw brand eens willen blussen. Jij bent voor mij de ware vrouw. Ja, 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 Lydia, jij bent voor mij de ideale vrouw. Ik zou jou willen kussen, jouw brand eens willen blussen. Jij bent voor mij de vrouw. Ja, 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 Lydia, jij bent voor mij de ideale vrouw. Ik zou jou willen kussen, jouw brand eens willen blussen. Jij bent voor mij de ware vrouw. Ja, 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 Lydia, jij bent voor mij de ideale vrouw. Ik zou jou willen kussen, jouw brand eens willen blussen. Jij bent voor mij de vrouw. Ik ken je nu toch al zo lang. En dat je smaakt me wel eens bang. Want wat ik vragen wou, kom zeg me nou. Wat zie jij mijn vrouw? Maar dan kijk jij me niets begrijpend aan en zegt je kan nu wel weer gaan. Ik wil nu en zwaai af en ik zet straks de televisie aan. Rosie, Rosie, je speelt met mij een spel, want ik ben gek op jou. Weet jij ook wel, ja, ja, ja. Rosie, Rosie, want dit is lang niet pluis. Kom, speel met mij, toch niet steeds kat en muis. Rosie, Rosie, je speelt met mij een spel, want ik ben gek op jou. En dat weet jij ook wel, ja, ja, ja. Rosie, Rosie, want dit is lang niet pluis. Kom, speel met mij, toch niet steeds kat en muis. Kom, speel met mij, toch niet steeds kat en muis. Gruddegeert, ja, live in Noorwin. En je weet het, Noorwin is een programma van muzikale instellingen. Ja, zo neem ik het maar even. Van Gerard en Company, je hoort toch het akoestische werk in Keuze in de Met. Ze bestaan zo'n 1980 en 16, en daar heb ik even reclame voor mij. Met deze affiche. 21 september zet in de agenda op het Keihut Festival in het Bolwerk in Snits. Is dat zo, Benny? Ja, het staat erop, hè? Ja. Ja, we beginnen vanuit. Wij zijn er wel. Ja, hè? Zo'n oren spelen trouwens. Zo'n horen? Ja, mooi op tijd, hè? Ja. Ja, ik maak daarna even voort. Ja, op 10 hoes. Ja, op bed, hè? Leeft hij. Hoe vaak speel je hem nog? 1, 2 keer per jaar? Ja, hè? Ja, gewoon voor de fun. Ja, Ja, gewoon lol maken. lauw maken. Ja, meer net. Hoe is het ooit begonnen? Rabot en ik. Een beetje drummuziek. Komt Douwe erbij. 14 jaar weer normaal ook. Beeld, hè? Sint-Anne, die hoek. Dan, ja. En studiootje, we zitten toevallig in Verbeurt. En dan komt mooi. De allereerste band die oefent hebben we zelfs nog kwaliteit op cassette staan. Ja. En toen de rest wat de tiert van Kill 'Em All en Slayer, Metallica. Ja, want wie er nog discussie over de koers, de muzikale koers van de band, of wie dat voortdurend wordt duidelijk? Nou, we winnen in het begin wel wat covers. Van Metallica, Slayer. In het begin speelde ik nog wat covers. Nou, het hudden en vooral het snelle werk, hè? Ja, een beetje die oldschool trash. Ja. En dan knipt het de peken met E. En dan is je hier in 2027. En dan is het allemaal voorbij. Hè? Dat is nog net voorbij.
Klinkt raar. Is dat een beetje dezelfde periode? Een band als Travelte die zei het heel bewust van dan spelen we nog eens weer. Maar er moet een leuke onleiding wezen. Je spelen wat meer dan hun trouwens. Maar is dat bij hem ook een beetje van of het een lol in hebben show wel? Ja, we hebben een hele leuke groep en we hebben een leuke oefenruimte waar we gezellig zitten. En ondertussen maakt je leuke muziek. En nou hebben we zoiets van, dan ben we een beetje klaar met oude werk. We gaan nou wat nieuw werk maken zien. Nou, wie weet komt er nou wat nieuws uit. Ben je aan het screwen op de start? Ja, zeker. Ja, en Benny wil voor zich een LP uitbrengen. Dus er zit wel wat druk achter natuurlijk. Bleekje. Nou, dus, wel ambities. Het komt erop aan, hè? Ja, het komt wel goed. Komt zeker goed. Soms zo'n 80. Is het altijd onafgebroken West? Of hebben we nog periodes gewoon dat je moet zeggen van nou, laat maar even zitten? Ja, we hebben even een skofje eruit West. Dat weer meer winterslaap. Even rustig gewoon. De Benny en Benny hier een orenband. Douwe hier ook nog een orenband. Dus ja, hij heeft even rustig gewoon dingen. Ja, toen hebben we de draad weer een beetje oppakt. En toen is Simon erbij kwam. Ja. Ik ga zo wat zien, Jelien. Je trappen, hè? Ja, ik ga zo wat zien hier, jongen. Ja, Kun je haast veteraan nemen, hè? ja, haast wel. Ik ken de jongens ook al vanaf zo'n 80. Ja, dat is, we hebben elkaar ontmoet in Trebol in Haas. Dat is zo'n talentenshow volgens mij. Nou, dat hier de heren woon natuurlijk. Bandje werk mooi weer. Die weer een treden, denk ik, of zo. Die helm. Oh, Eervol, ja, zeker, ja. Nou ja, en sindsdien, ik altijd in Sint-Anna in het honk en in ons huis en dat soort dingen, ja. En ongelooflijk protesteren over een hele lange periode. Woordtrok hier naar ooit. Wat wie een oorhechtepunt? Oorhechtepunt? Of is het meer de hele periode bij elkaar? Ja, dat denk ik wel. Maar het allermooiste vond ik toch wel de eerste keer dat je de demo krijgt. En dan had je een doos vol, al jezelfde hoesjes vouwen. Dat weer toch echt wel een lekker gevoel. En dat is het zelf op, hè? Ja, echt nog. Ja, ja dat hoop ik wel in ieder geval. Dat denk ik ben. Ja. Still going strong. Benny, wanneer bent je erbij gaan? Ik is zo'n 80. Hij voor naast staan. Ja, vergast voor naast. Nee, eind zo'n 80. De man hier een auditie van wat zangers. En ik weet toen een Rodi bij Agony. En ik denk, nou, kom even zien. En zo ben ik er een beetje bij komen. Ik denk, nou, dat ken ik wel een proberen. Wie net mijn ambitie om te jongen, maar ik denk, en de muziek weer dik net. Maar dat hebben we dus eerder gehoord. Ik zit meer in Deep Purple, Rainbow en Uriah Heep en zulke dingen. Dus van mij wel van ons zo'n 80. Ik geloof oktober of zo'n 80 of zo. Ongelooflijk. Ja. Je hebt dit stellen. Ja, voor je het weet, dan ben je 40, hè? Ja. Maar naar je plaat dus? Dat is wel de bedoeling. Hoe concreet is dat? Heel concreet. Ja. Als je zoemelen, jongen, dan hopen dat er... we zijn over van eind 2024 begin 27. Zullen we daar eens op horen? Okay. Ja, dan komen we dan wel langs. Ben de nummers al klaar net? Nou, in progress. Hè. We hier net nog wat in het verleden. Toen we stopt ben, hier we nog wat een nasleep. En dan gaan we nog wat nummers maken, maar onder een oren namen. Maar nou, we hadden zoiets van, dat is nooit wat mooi dingen. Dus ik heb ook wel wat mooi doen. En we hebben wel weer ideeën, dus het stroomt eruit. Ja. Still going strong. Maar goed, 21 september staan we op een fantastisch festival overigens. Nogmaals, Balwerk in Snits. Wat doe je dan al nijwerk of net? Of... Nou, ja, dat hing het een beetje op de teksten. Een beetje met wat teksten instudeerd worden. Ik had er wat moeite mee. Ja, maar wat huiswerk ervan, hè? Ja, dat gaat net zo vlot meer als vroeger. Nee. Nou, je hebt zo wel, maar je krijg ik een na-inspelen, dus dat is dan even een voorproefje. Volle bak. Ja, zeker. We gaan het horen. Fantastisch. Dat de man je binnen. Nogmaals, festival. Komt een nieuwe plaat doen. Graag weer omkomen, jongens. Maar ik stiekem toch een beetje fan. Sinds inderdaad eind jaren 80. Dit is live in Noorderwien. In Keus in de Menta. Why?
racing on the deck. From the cross and his oil from down, his astral is gasoline. Down into eternity, fight the quest and kill him. Sound it down. Sound racing on the deck. Heavy klanken van Incursion de Menta. En ze komen dus bij een nieuwe plaat uit. Daar ben ik heel erg nieuwsgierig naar. Fantastisch om die man weer eens even in de studio te houden. Ja, van een jongetje zo'n 80 al dwaande. Ja, dan kun je zeker zeggen dat je aardig ervaren binnen. Grutte Geert. Want er is een programma, weet je, van metal gewoon naar volksmuziek kennen. Maar is het best Grutte. Wanneer best de oor begon? Ik denk dat dat bijna 20 jaar is. Nooit in Lim bij Johan Terpstra in die tijd. Ja, correct. En Johan hier een radioprogramma op Nationale WEM toen. En die vreeg ik sidekick weer hoe. En van die ene kwam het oor uit. We staan ook als presentator begonnen dus. Ja, het was een beetje onwennig de eerste keer. Want ik zei, wat maak ik aan? Hij zei, gewoon telefoon opnemen met Don praten. Kijk, was de oorzaak. En het kwam later goed tot daar ben ik wel aardig goed in. Maar goed, wanneer begon die jongerij dan? Dat wie denk ik, dat zei al een jongetje hier dacht. Ik zit er wie Hitzina, Gerda. Ja. Dat kwam zo altijd wat mij gebeurt. En toen zei Ricky Verdaal bij ons. En die Ricky zei, wij nemen een plaat voor jou en Gerda, maken we een plaat. En wie was het nou in Drachten? En die plaat sloeg onder de piraten heel goed aan. En toen verdiende kwam het oren toen eigenlijk. Ja. En dan knippers te pikken met regen. En bij 2024 had je een beste carrière. Nou ja, beste carrière. Ik zei, wist wat is? Ik zei, als je maar gewoon wel aan het werk houden, Willem. En normaal blijven vind ik, ja, dat is zo belangrijk. Ja. Had je ooit oren muzikale ambities van bijvoorbeeld met een band op paard of oren soort van muziek? Of dit is het gewoon voor jou? Dit is het voor mij eigenlijk. Ik heb het eigenlijk nooit gehad net, nee. Nee, ik weet net. Ik vind het nog steeds mooi. Na die coronaperiode heb ik was iets van... vroeger was ik graag op een groot podium staan. En na die corona heb ik zoiets van... Ik vind die denkjes, die privé-denkjes bij meesten, ik heel mooi. Hoe lietser, hoe mooier, hè? Eigenlijk misschien wel, ja. Apart, wat die corona met ons dienen uiteindelijk. Nou, eigenlijk wel. Nee, maar jij meer artiesten in de roer. Het kwam mij net heel slecht uit om eerlijk te zijn. Even onthaasten? Ja, precies. Ik kies iets van... Ik ga even wat oorzen. Nee, dat weer heel net erg, nee. Ja, het was erg natuurlijk, maar even voor mij wie net verkeerd. Nee. Nou ja, het had bij een protte artiestennek in de muziekwereld. Ja. Een soort van reset even, jongen. Van, nou, waar ben ik mee bezig? Wat ga ik eigenlijk niet in? Wil ik nog zo terug? Ja, precies. Hier heb ik het ook wel een beetje. Altijd de gehaaste en al die min in de nacht hartstikke laat thuis. En later naar die corona, ja, dat denk je, het kent toch ik hoor zo net. Je wordt een dagje ouder. Ja, dat in de gaten, ja. Heb ik aan praat over de nieuwe single. Wat dorst op dit stuit? Er wordt lietsere feesten dus? Nou, lietsere denk ik. Ik heb wel leuke dingetjes. Ik zit jong op een versierde auto in versierde wijn in Griep. Oh, dat is leuk. Ja. Dat zijn leuke dingetjes. En ja, het privé dingetjes, dat vind ik het algemeen het leukste ding. Kroegen ben er net zo vol mee, Willem. Jij kwam muziek net. Dat is wat uitsterlijk idee. Dat wordt al minder, jongen. Ja, als je ergens in een kroeg ik al 3-4 uur of een glaasje bier betalen, maar dan wordt het al wat oorzaak. Ja, dit is een dure wereld. Ja, echt weer 100%. Ja. Hey, noemers. In hoeverre bemoesten die mij de noemers? Textueel, muzikaal? Ik zie ze meestal zelf wat uit. Ik ben vaak nog wel oude piratenhitsjes. En op een gegeven moment, ik kom wel gauw bij Gweitsen thuis. Bij de stille genieter. En Gweitsen zei, ik heb nog een tekst lezen.
En toen kwam er een lijstje voorbij. En die plaat die had ik Jacint in de boes. Ik zei, dat is een mooi plaatje. Want hij hier die dingen van Romy toen in die tijd lezen. En Neffens Gweitsen had Romy ooit zijn. Die plaat maar gereageerd opnemen. Maar dat is een mooie plaat. Ja, nou ja, kleren. Ze verdienen kwamen te horen. Zit er nog patiënten in de boes? Nou, ik heb no leeg, Willem. Ik heb no leeg. Ja, bij mij ook. Het zijn werk hier met pasjes, hè? Ja, dat is al je plastic. Ja, al je plastic. Ja, wat denk je het noemen eigenlijk hoe? Ja, hoe een persoon op dat moment al geld hadden, hij ik vrienden natuurlijk. Hè? En dan kerst een mooie vrouw. En kan je u delen? Kan je u delen, maar dat op is, dat zit net niet meer naar je om. Hè? Eigenlijk is dat hoe verhaal. En ze denken dat ze in het leven, ik zei, nou, 90% giet wel zat, dacht ik. Ja. Het leven is soms wreed, maar echt mooi. Dat brengt hij in ieder geval uw rol op mooie plakken in ieder geval. Mijn vind ik een behoorlijke stevige carrière die het al jarenlang toegeeft. Wat ben je verder te plan? Ja, deze single? Ja, en ik heb volgens mij zijn de hol. Ik heb nou weer eind november nog weer wat leuks lezen en dan hoop ik eigenlijk daar weer mee te komen. En ja, dat is een beetje een jaren 90 nummer in een Engels jaren 90 nummer in een Nederlands jasje. Dus het wordt heel verrassend. Heel verrassend. Maar eerst even in het Friesno. Eerst in Friesno, ja. Geen cent in de boes. Gelukkig had hij wel patiënten, maar goed, zo werkt het gewoon. Maar even goed luisteren naar de tekst. Gereageerd live in Noorderwien. Shops nou net meer. Al mijn maten, sup in mijn kleer. Mild is vertarre, ha geen enkele zin. Al mijn maten, zie ha mij nooit kent. Je zit in de boezem. Ik ben nekken en bleed. Je zit in de boezem, wie de banksteen ik reed. Gezoekt een kapitaal, had belijn in de drang. Je zit in de boezem, wat bloot is gejang. Ik ben nou alleen, zelfs bij wie is of jood. Ik ben nou alleen, waar hij dat nou tocht. Ben leeds weer dagen, voor haar wie het dient. Ik ben nou alleen, en zakeer als een stier. Je zit in de boezem, ik ben nekken en bleed. Je zit in de boezem, wie de banksteen ik reed. Verzoekt een kapitaal, had belijn in de drang. Ah, je zit in de boezem, wat bloot is gejang. Je zit in de boezem, ik ben nekken en bleed. Je zit in de boezem, wie de banksteen ik reed. Verzoekt een kapitaal, had belijn in de drang. Je zit in de boezem, wat bloot is gejang. Je zit in de boezem, wat bloot is gejang.
Ja, wat een fantastische kerel ook. Grutte Geert. Zijn eigen single is uit dus. Geen Sint in de boeze. En we blijven hem zeker volgen. Man draait al heel lang mee. En fantastisch dat hij weer eens even in de Noorderwind-studio hier opdoekt. Vind ik van Gerard Company. Gerard Nijborg en zijn muzikale maten live in Noorderwind. Didn't he know what he was doing? Putting eyes into my head. If he didn't want me watching women, he'd left my eyeballs dead. Isn't that so? Isn't that so? You gotta go where your heart says go. Isn't that so? Didn't he know what he was doing when he made the magic find? His own son got a reputation, turning water into wine. Isn't that so? Isn't that so? You've gotta go where your heart says go. Isn't that so? Oh, line of least resistance, lead me on, oh, lead me on. Line of least resistance, lead me on. Lead me on, lead me on. Line of least resistance, lead me on. Didn't he know what he was doing when he divided high and low? You gotta bury the seeds in the dirt, my friend, if you want things to grow. Isn't that so? Isn't that so? You gotta go where your heart says go. Isn't that so? Isn't that so? Isn't that so? You've gotta go where your heart says go. Isn't that so? Gerard Nijborg dus en met zijn muzikale maat hier het te gast. Hij is dus Friesland terug met het prachtige verhaal dus van die twee geweldige Amerikaanse muzikanten. Jesse Winchester en Gordon Lightfoot. En elke keer weer mooi hoe die toch uit dat enorme reservoir van veskes en zeker in Amerika weer mij een mooie vaststelling komt. Skiersteens, worden dus de eerste. En bij hem op de site, Gerard Company, staat in de oren data op. Zo, deze kennen we wel. Dit is Volkert Hans. Volkert Hans, welkom. Ja, tieren dank. Maar deze meneer, die kennen we net. En dit is Ryan Broersma. En Ryan, die komt uit Amerika bij, uit de staat Washington. Welcome to the show, Ryan. Thank you so much. You got a nice hat on. Yeah, it's from Volkert. Oh, suits you good. Yeah, thank you. Volkert Hans, waar je dit? Ja, deze beste man komt dus uit Linden. En dat is een plakje in Washington State. Wij een soort emigranten uit de jaren 60, die ben er heen gegaan. Maar ik had er al op een festival spelen. En dan zit ik in oktober weghennen. En hij is nu bezig met zijn Amerikaanse tour. En die mensen die dat festival organiseren, nou, daar is hij eigenlijk een zoon van. Ja, correct. Broersma, lees het even uit. Ja, maybe you... What, your last name, Broersma. Yeah. How do you pronounce it? Broersma. Broersma, yeah. But my great grandpa came from Friesland. Okay. So yeah. Do you know the place from Friesland or not? I think I had one grandpa who lived in Markham. Oh, Markham. Yeah. Okay. Mm-hmm. And you're now here in Friesland. Mm-hmm. You're playing here in the studio. Good to have you. Is it the first time for you here? It's actually not. I came, I think, 6 years ago for the first time. Okay. So yeah. Looking, to the places where your grandfather has lived or not? Yes, yeah, that's. You went to Markham. Mm-hmm. Yeah. About your music, because how long do you play now? Oh, you mean I've been playing since I was really small, 8 or 9. Okay.
and I came from a musical family, and so it's always been a part of my life. But yeah. Both parents are playing, singing? Yeah, my dad's a singer and my mom's a church musician. Okay. So, yeah. And now singer-songwriter. Yeah. Today you're going to play with Volkert Hans, but back in America, do you always play solo or with a band? Kind of 50-50. I play in some different ensembles, some jazz bands, and I've played in bands before, but mainly solo in the last year or two. So, yeah. Doe wie is daar te spelen en dan de rest staat sinds zijn jong, hoor? Ja, dat was gewoon machtig. En toen had ik al eens even wat muziek maken. Dus nou ja, zo'n jongen die groeit ook weer verder. Hij is nog 18 jaar, had zijn onderwijs al maken, high school. Hè? En toen zei hij, ja, ik wil door Europa. Nou, ik zei, dan mag ik uiteindelijk naar Noorderwien. Ja, natuurlijk. Ik zei, je leidt de basis. Ja, maar het is toch geweldig? Ja. Nou, en geen Europa zonder Noorderwien, dat vind ik wel een mooi thema. Dat vind ik een heel mooi thema. En daar hadden we wat shows gepland. Dus Fiona staan we in Lemmer om 6 uur. Fiona ik nog om 9 uur bij Tibara. Maar ja, dan is waarschijnlijk dit al uitzond. Ja, dit knippen we eruit. Ja, dan maak ik niks uit. Nee, maar wat valt de weekend geweest? Die gaan nog bij Baron Theater in Opende. Knippen we direct uit, jongens. Ja, want dit wil precies wezen. Kom goed. Ik meld het blij. Oké, pak hem erin op. Maar wat een fantastisch talent. Ja, nee, machtig. En zijn gitaarspel, dat is gewoon... Toen ik dat jette, toen zei ik tegen hem... Ik zei, you're a little bit the John Mayer from Linden. He said, I like that because I'm very fan of John Mayer. I said, well, then you're on the good way. You're going to play a song of Van Morrison? Yes. It's a favorite? Yeah, very great song. Yeah, and the song, or do you like music like what he's playing and producing? Yes, I love Van Morrison. I listen to mainly older music. The other song I play is Kenny Loggins. So I love that era, 70s, 80s, 90s. And you also write your own songs? Yeah, a little bit, yeah. Mm-hmm. What are your plans for the future? Being famous and touring Europe and Asia and Australia and America? We'll see. I'm still trying to figure out what God's plan is for me. But yeah, music is a good start. So. And you're very, very young. Yeah, 18. So. Oh, perfect. Man. Yeah, okay. Thank you. Zeg je naast eens optreden, Volkert Hans nog even met verder. Wat binnen verder de plannen nog? Ik zal ook naar dat festival weer opnieuw, dus daar in Linden. En dan ben ik nog bezig met een album te maken. Een verzamelalbum van de laatste 10 jaar. Er zitten een paar nieuwe nummers op. En volgend jaar kom ik ook nog maar iets nice wat totaal oors is. Maar daar gaan we het later over horen. Ja, dat horen we nog even onder de pet. Exact. We halen het trein pet op, hè? Ja, machtig. Ja, mooi op. Machtig. Ze gaan mensen bij te spelen en hij doet ook nog een nummer solo hier in de studio. Mark Sisselvest. Dit weer Noorderwien. De tweede uitsturing van dit nagelnaaie seizoen. Elke woensdag op de televisie en ik snij naar morgens. En natuurlijk ook nog te volgen op www.youtube.com/Noorderwien. En natuurlijk elke werkdag op de radio tussen 6 en 7 uur. Hoor ik me stil. Het wordt is gewoon deze beide heren. Volkert Hans en Ryan. Live in Noorderwien. Go days when the rains came down in the hollow, playing a new game, laughing and a running, hey hey, skipping and a jumping in the misty morning fog with our hearts thumping in you, my brown-eyed girl. Happened to Tuesday and so slow, going down the old line with a transistor radio, standing in the sunlight laughing, hiding behind the rainbow's wall, slipping and a sliding all along the waterfall with you, my brown-eyed girl. Remember when we used to sing sha la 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 ti da, it's like sha la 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 ti da, la ti da.
saw you just the other day. My, how you have grown. So cast my memory back there, Lord. Sometimes I'm overcome thinking about making love in the green grass behind the stadium with you, my brown-eyed girl. You, my brown-eyed girl. Do you remember when we used to sing sha-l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 a-ti-da, sha-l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 a-ti-da, sha-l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 a-ti-da, sha-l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 a-ti-da, la-ti-da. Well, it's apples in the summertime and peaches in the fall. And if I can't have the gal I won't have none at all. Get along home, Cindy, Cindy. Get along home and stay. Get along home, Cindy, Cindy. I'll marry you someday. Well, I wish I was an apple hanging on a tree. And every time she'd walk on by, she'd take a little bite of me. Get along home, Cindy, Cindy. Get along home and stay. Get along home, Cindy, Cindy. I'll marry you someday. Well, Cindy girl had one blue eye, the other one was brown. One eye looked to the country, the other eye looked into town. Get along home, Cindy, Cindy. Get along home and stay. Get along home, Cindy, Cindy. I'll marry you someday. Well, it's Cindy in the summertime and Cindy in the fall. And if I can't have my Cindy, I won't have none at all. Get along home, Cindy, Cindy. Get along home and stay. Get along home, Cindy, Cindy. I'll marry you someday. Get along home, Cindy, Cindy. Get along home and stay. Get along home, Cindy, Cindy. I'll marry you someday. Get along home. Get along home. Get along home. With every time we go downtown, the boys watch you walk by, and you don't see their eyes, but I bet you hear them sigh. The whole downtown's in love with you, but here's the funny part, that you love me, girl, bless your foolish heart. Look at the quarterback and the major son and the smartest guy in school. You could have had the best and brightest, and you chose the biggest fool. Well, you may be too good for me, but you can be too smart. Not if you love me, girl, bless your foolish heart.
I guess I'll have to learn to live with me and Mr. You. But what else can I do? Oh, I just hope it's true. 'Cause I've been doing wrong so long till I made it a fine art. So if you love me, girl, bless your food is hard. Even the wannabe society, why they're all completely sold. Mr. Murphy dreams about you, and he's 99 years old. Well, you may be too good for me, but you can be too smart. Not if you love me, girl, bless your food is hard. Yes, if you love me, girl, bless your food.